En zo waren er wel nog meer van deze special tractoren die wel tot 5000 pk of meer bezitten. En de Rocket Science is één van deze specials. Zelfs nog een paar minuten voor de start sleutelt Jacques Stijnen nog flink aan zijn machine. Het is puur hobbymatig. We spelen dit spelletje al meer dan 20 jaar. We zijn begonnen met een DAF dieselmotor en het is steeds van kwaad tot erger geworden, zeg ik altijd maar. En goed, het is een vrij intensieve hobby, mag ik zeggen. Intensief, financieel, maar ook arbeidsintensief? Ja, financieel, maar ook qua oren. Daar moet je nodig oren insteken in de week voor dat allemaal gewoon te houden. En terwijl Jacques met zijn team verder sleutelt om de Rocket aan de gang te krijgen, is Michiel al onderweg naar de weegbrug. Want ook standaard tractoren proberen de sleepwagen 100 meter over de baan te trekken. Met die 70 meter laten we hopen naar rechts gaan. Helaas, de rode vlag. Jammer, niet gelukt. En ondertussen rijdt Michiel de weegbrug op. We gaan niet onderdoor gaan van de belasting. We gaan de verstellingswagen, ik ga hem teruggooien. Dat is de dood voor de verstellingswagen, dat doe je beter niet. En natuurlijk ook in rekening. 882. Dat je met deze Met de nek, joh. Ga er een buurtje eten. Ga er een buurtje eten. Ik doe met in de 8,5 tons klasse. De tractor weegt 8230 kilo. In feite is dat geen probleem, maar de macht is nog 250 kilo bij. Dus ik heb daar een kameraad van mij en ik heb verloren of we nog het gewicht te kunnen regelen voor de verder in te hangen, want iedere kilo dat telt. Dan maar even wat gewicht te halen. En in de tussentijd zit Michiel echt niet stil. Hij moet de baan op om de special tractoren te slepen. En zelfs dat kan een show opleveren. Kijk, goede bedoeling, goede bedoeling. Laat ik ook even helpen kijken, heel eerlijk. Zo. Tractors, daar droomt Michiel al zijn hele leven van. Ik ben meer de tak goed gegaan van het grondverzet en die kanten, maar ik heb toch zoiets gekomen dat ik met een tractor mijn werk kan doen en dat ik er dus ook mijn geld mee kan verdienen. En ik ben het bedrijf dan ook zelf begonnen, 2 jaar terug nu. Ik heb eerst eigenlijk ook helemaal binnen baas gewerkt, 3 jaar lang, ook in het grondverzet en in de landbouw. En zodoende, ik ben eigenlijk begonnen, ik heb mezelf toen heel veel goed verhuurd als, gewoon als machinist of als chauffeur ziende in het grondverzet en in de landbouw. En naderhand ga je toch machines aanschaffen en zo sluipt het eigenlijk erin. Zo groeit het eigenlijk vanzelf en ga je werkzaamheden doen wat ze ook het beste kennen en wat het dan ook het beste bevult als het ware. Op de bank, van het trekken, En van de specials naar de standaard tractoren. En na deze run moest het zeil op de baan vanwege een plensbui. En na de bui, door de modder, weer naar je stekkie. En nu is Michiel aan start met zijn tractor. Ja, vanaf de start, deze tractor in een versnellingsbak is traploos. Dus de hoeft eigenlijk niks te doen, alleen maar gas te geven. En in het begin gaat ze natuurlijk een stuk sneller omdat het gewicht niet op de tractor rust als het ware. Maar naderhand wordt het natuurlijk steeds zwaarder en zwaarder en de motor begon het zwaarder te trekken en veel getruc. En toen heb ik de versnellingsaandeel toch maar het truc gepakt zodat ik niet toeren ging maken op dat moment en toen ging het wel weer. Maar op een gegeven moment wordt het zo zwaar, dan trekken het gewoon niet meer en dan steeds ze stil. En dan kreeg ze een groene vlag en dan moest ze stoppen.
Nu maakt Michiel de baan vrij voor de Rocket Science. Na wat sleutelwerk kon hij toch aan de start. En dan zullen velen zich vragen, hoe hou je al die duizenden pk's toch op de baan? Wel een foto, had je de koppeling tegen, het wordt niet geschakeld, dus je zet hem in een versnelling. Dan ga je de motor optoeren, zodat de turbo's en alles op druk komen. Steeds meer. En dan wil je hier langzaam die koppeling komen en dan gaan de wielen achter. Die moeten dan binnen 1,5 seconde van 0 naar een kleine 125 km per uur gaan. Dus dat moet die koppeling moet dat helemaal opvangen. En dat moet heel geleidelijk gaan. En dan op zoek naar grip. En dan proberen zo snel mogelijk naar achter te komen. En nu eens kijken of dit in de praktijk ook lukt. Vanwege mijn camerapositie niet te zien, maar de Rocket ging langs de baan. Je moet inderdaad heel snel reageren, dus als het groot gaat dan ligt je zich ernaast, de stuur heeft geen zin meer. Dan sturen we met de remmen, dus we hebben links en rechts een onafhankelijke rem en dan kunnen wij corrigeren. En dat ging dus nu in de finale ging dat ook mis, doordat mijn linkerrem die is kapot gegaan onderweg, dus ik kon hem niet meer corrigeren en dan vloog ik mij keihard buiten de baan. En dat duurt ook bij het spelletje, je moet binnen de linie houden en anders dan telt je run niet. Dus bij deze hebben we wat moeten laten liggen. Oké, maar toch in de beker gekregen? Ja, we zijn even goed derde geworden, dus we mogen echt niet klagen wat dat betreft.